Dank u wel, voorzitter. De afgelopen periode hebben we in de media berichten kunnen lezen over de koningpaarden die afkomstig zijn uit het Oostvaardersveld. Bijvoorbeeld ook de paarden die naar Texel zijn verhuisd. En waarbij de koningshengsten naar de slacht zouden worden gebracht door Staatsbosbeheer. Zo werd in de media gebracht. Maar gelukkig zijn deze voorlopig gered van de slacht, mede onder andere door de hulp natuurlijk van de jongeren van Fetzi Squad, waar wij heel blij mee zijn. Maar tegelijkertijd werd een waarschuwing uitgebracht. Op het moment dat mensen te dicht bij deze dieren komen, zullen ze mogelijk in de toekomst alsnog naar de slacht worden gebracht. Hetzelfde geldt voor de koningshengsten in het Lauwersmeer. Deze dieren zijn al naar de slacht gebracht. En daarbij wordt verteld door Staatsbosbeheer dat de wandelaars vertellen dat de dieren te opdringerig waren en niet aan de kant gingen. En nou is mij altijd geleerd dat als je in een gebied bent waar de dieren zelf leven, dat het niet zo is dat de dieren aan de kant moeten gaan, maar dat je zelf als bezoeker afstand moet houden. Voorzitter, op dit moment zien wij dat mogelijk zo'n situatie zich gaat herhalen. En wij willen graag deze situatie of de herhaling daarvan voorkomen. Oftewel dat mens-dierconflict in uitgezette gebieden voorkomen. Gedeputeerde Staten gaf in de beantwoording van onze schriftelijke vragen aan zich niet moreel verantwoordelijk te voelen voor de dieren die zijn uitgezet. En nu zien we dat er opnieuw koningpaarden van de Oostvaardersplassen naar het Oostvaardersveld zijn geplaatst. Wij vrezen dat deze dieren, om in de woorden van Staatsbosbeheer te spreken, ook verdwijnen. Want, zo zegt Staatsbosbeheer, indien mensen dicht bij deze dieren komen, dan zijn we genoodzaakt om, net als nu, in het belang van de veiligheid van onze bezoekers, niet zozeer deze dieren, de opdringerige dieren uit het gebied te halen. En uit het gebied halen betekent naar de slacht. Maar GS draagt de verantwoordelijkheid voor het welzijn van de grote grazers in de Oostvaardersplassen. En het lijkt erop dat het Oostvaardersveld nu het afvoerputje wordt van de Oostvaardersplassen. Nu wederom deze dieren hier naartoe worden uitgeplaatst. Met die waarschuwing dus dat de dieren uit de buurt van mensen moeten blijven. Maar het is natuurlijk andersom. De mensen moeten uit de buurt blijven en de dieren moeten worden beschermd. Met Staatsbosbeheer als eerste aanspreekpunt als eigenaar van de dieren in het Oostvaardersveld. Dus mijn vraag aan GS is, hoe ziet GS erop toe dat deze dieren, waar ze de eerste verantwoordelijkheid voor hebben, ook niet in het slachthuis belanden? Hoe is het toezicht van een onafhankelijke dierenarts geregeld in het Oostvaardersveld? Vooralsnog deze eerste twee vragen. Dank u wel, de gedeputeerde. Voor ik tot de beantwoording overga, voorzitter, ik hoorde mevrouw Vestering zeggen dat de eerste twee vragen waren. Ik vraag me even af hoe dat zit met de orde en de verschillende termijnen. Ik ben bereid om iedere vraag te beantwoorden, maar ik zou het jammer vinden als mevrouw Vestering nog een aantal vragen achter de hand heeft die ze graag zou willen stellen en dat het straks niet meer kan. Er zijn twee termijnen en that's it. Oké, dank u wel. Ik denk dat het wel belangrijk is om even goed scherp te hebben waar het over gaat. De dieren in het Oostvaardersveld hebben een gehouden status. Dat valt dus niet onder de verantwoordelijkheid voor de grote grazers in de Oostvaardersplassen van de provinciale staten, van de provincie Flevoland in de Oostvaardersplassen. Dat gaat om een andere categorie, die vallen onder de verantwoordelijkheid van Staatsbosbeheer. En zolang ze daar zijn, voelen we ons wel moreel verantwoordelijk. Volgens mij heeft afgelopen zomer collega Fakkeldijk het in deze zaal ook uitgebreid met u besproken. Op het moment dat ze hier zijn, op het moment dat de eigenaar van de dieren ze verplaatst ergens anders naartoe. Die verantwoordelijkheid die we voelen is natuurlijk wel eindig. We kunnen niet tot in lengte van dagen voor alle dieren die hier in de buurt geweest zijn een verantwoordelijkheid blijven voelen. Op het moment dat de eigenaar ze naar bijvoorbeeld Texel of de Lauwersmeer brengt, is dat een andere provincie, is een andere verantwoordelijkheid, dan kunnen we ons als provincie daar niet voor blijven inspannen. Wat ik persoonlijk zou kunnen betreuren, maar dat is ook wel ingegeven door hoe we daar praktisch mee om zouden kunnen gaan. U heeft het over de eerste verantwoordelijkheid voor de dieren in het Oostvaardersveld. Die ligt dus niet, zoals u suggereert, bij de provincie, maar bij Staatsbosbeheer. Nu ik de verantwoordelijkheden geduid heb, is het denk ik ook belangrijk om op in te gaan. Dat als u het Oostvaardersveld betreedt, een van de eerste bordjes die u tegenkomt is eentje waarop staat dat er paarden in het gebied leven. Dat die paarden niet binnen 25 meter door een mens mogen worden benaderd.
paarden kunnen dat bordje niet lezen en die houden zich daar niet aan. Die benaderen wel de bezoekers van het gebied, maar de bezoekers zijn eraan gehouden om 25 meter minimaal bij de dieren vandaan te blijven. In de praktijk blijkt dat dit niet het geval is. Komen mensen veel dichter bij die paarden. De paarden worden gevoerd met de hand. Er ontstaat daar veel meer mens-paard contact dan je zou vermoeden op basis van het bordje als iedereen zich zou houden aan de regels die daar gelden. We kunnen daar niet de hele dag een groene boa hebben rondlopen. Dus dat gebeurt ook op momenten dat er geen toezicht is. En we op die manier praktisch ook niet de hele tijd in de gaten kunnen houden of mensen niet in de buurt van die paarden komen. En u weet dat er zowel binnen de Oostvaardersplas als binnen het Oostvaardersveld regelmatig bijgevoerd wordt door verschillende mensen. Die dieren die nu te opdringerig bevonden worden, dat zijn dieren die dus ergens geleerd hebben uit contact met mensen, dat mensen interessant zijn om bij te gaan kijken. Dus dan hebben we bezoekers van een natuurgebied waar die paarden, die zien mensen aankomen, denken, hé, hier is misschien wat te halen en die zoeken die mensen op. En dan ontstaat een conflict dat we liever hadden vermeden, want dat is de regel die ook geldt in het Oostvaardersveld. Blijf nou alsjeblieft bij die paarden uit de buurt, leer ze nou niet dat mensen interessant zijn, want dat levert een situatie op die onwenselijk is. En dan zien we dus dat de dieren die vanuit Texel moeten worden uitgeplaatst, die moeten ergens naartoe. Dat levert conflicten op, een situatie die niet goed houdbaar is. Dat is in de Lauwersmeer ook zo. En dat doet zich in het Oostvaardersveld ook voor. Er gaan dieren vanuit het Oostvaardersveld worden verplaatst naar het terrein langs de trekweg tussen de A6 en de trekweg, waar nu een groot gebied is waar een fourageergebied is voor de kiekendief. Daar komen een aantal van die paarden, die worden daar naartoe verplaatst omdat ze in het Oostvaardersveld te opdringerig zijn. Die worden dus uitgeplaatst, dat betekent niet dat ze naar de slacht gaan, gelukkig. Die dieren, er is een andere plek voor gevonden, die kunnen naar dit terrein. Maar daar doet zich dat probleem dus ook voor. Dus ik zou van de gelegenheid gebruik willen maken, voorzitter, om nog een keer iedereen die dit hoort op te roepen om vooral niet de hele tijd de interactie met die paarden aan te gaan en die paarden daar te gaan voeren. Dus in die zin zijn we het met elkaar eens. Aan de andere kant, we kunnen dus niet toezien dagelijks op de interactie tussen mensen en paarden in het gebied. En als het gaat over de paarden in het Oostvaardersveld, is het niet de eerste verantwoordelijkheid van de provincie. Het is de verantwoordelijkheid van Staatsbosbeheer. En daar speelt dus wat ik net toelichtte. En er zijn regels voor. We hadden deze situatie ook liever niet gezien, maar hij doet zich toch voor. Dank u wel, mevrouw Vestering. Ja, dank u wel, voorzitter. Dan toch aanvullende vragen. En dat bedoelde ik inderdaad met dat er waarschijnlijk altijd nog meer vragen komen na zo'n eerste ronde. Ja, voor alle duidelijkheid, want dat werd een vraag bijgezet, maar dat mag ook gewoon. Zeker. We hebben twee termijnen, maar daar blijft het ook bij. Ga u gaan. Wat ik bedoelde met die eerste verantwoordelijkheid is dat GS in de eerste instantie verantwoordelijk is voor de dieren in de Oostvaardersplassen. En op het moment dat besloten wordt om deze dieren naar een ander gebied uit te plaatsen, of dat nou Texel is of Rusland of Lauwersmeer of het Oostvaardersveld, ben ik van mening dat gedeputeerde staten ervoor moeten zorg dragen dat deze dieren op een goede plek terechtkomen en niet na een jaar naar de slacht. En dat is die verantwoordelijkheid waarvan ik zeg, dat moet je in de eerste instantie al goed geregeld hebben. Nu zitten we in een situatie dat indien er sprake is van een dier-mensconflict, het dier uiteindelijk de dupe is. Want op het moment dat hij opdringerig of op zoek gaat naar voedsel of iets anders bij mensen in het gebied, dan zal het dier worden afgevoerd naar de slacht. Wij willen heel graag voorkomen dat zo'n situatie voorkomt. Dus wat wij graag willen, en ik zou ook graag van de gedeputeerde daar een toezegging op willen, is dat voorkomen wordt op het moment dat zo'n situatie zich weer dreigt voor te doen, dat mensen dan nog in dat gebied kunnen komen. En natuurlijk zijn er zorgen om het welzijn van deze dieren, dat mogen duidelijk zijn. Maar ziet gedeputeerde staten dan ook een mogelijkheid voor zichzelf weggelegd om door een team, dus niet één, maar echt een team van onafhankelijke dierenartsen, te kijken naar hoe het gesteld is met deze dieren die de gehouden status hebben, en daar ook goede communicatie over te kunnen voeren, zodat deze zorgen wellicht weggenomen kunnen worden op het moment dat blijkt dat er goede zorg voor deze dieren is. Dank u wel. Gedeputeerde, tot slot. Voorzitter, als het gaat over de verantwoordelijkheid voor de dieren in de Oostvaardersplassen, denk ik dat mevrouw Vestering de verantwoordelijkheid van gedeputeerde staten goed beschrijft. Die verantwoordelijkheid die nemen we serieus, die voelen we ook zo. Dat betekent ook dat als dieren moeten worden uitgeplaatst, als er iets mee moet gebeuren met die dieren in de Oostvaardersplassen, dat we echt ons best doen om daar de beste locatie voor te vinden. Daar dachten we een goede locatie voor gevonden te hebben in de Lauwersmeer en op Texel. Maar op het moment dat die dieren daar naartoe worden uitgeplaatst, trouwens ook als
als er dieren worden uitgeplaatst naar het Oostvaardersveld. Dan gaat die verantwoordelijkheid wel over naar Staatsbosbeheer. En we doen dat natuurlijk op het moment dat we die verantwoordelijkheid overdragen. In het vertrouwen en met het idee dat dat tot een goed einde gaat. Zo zit Staatsbosbeheer er ook in. En het is dus zeer betreurenswaardig, en ik weet dat Staatsbosbeheer er ook zo over denkt, dat het dan vervolgens anders loopt. Maar die verantwoordelijkheid die van de provincie, ik noemde het al, die strekt zich niet oneindig uit. Op het moment dat de dieren worden uitgeplaatst naar een ander gebied, is de verantwoordelijkheid daarmee ook voor Staatsbosbeheer en wellicht voor een andere provincie. Niet voor deze, maar dat betekent wel dat we in de toekomst, als we moeten uitkijken naar een plek om dieren naartoe uit te plaatsen, dat we met deze ervaring rekening houden. Het alternatief zou wel kunnen zijn dat ze niet naar een ander gebied worden uitgeplaatst, maar rechtstreeks naar de slacht worden afgevoerd. En dat is natuurlijk ook een alternatief waar niemand erg gelukkig van wordt. Dus we zoeken met elkaar in een dilemma wat eigenlijk gekenmerkt wordt door heel veel slechte mogelijkheden om dieren naartoe te brengen naar de minst slechte. En ik denk dat u die zoektocht herkent. Dank u wel, beiden.